Afgelopen weekend was het in Heide tijd voor de jaarlijkse kermis. Met als hoogtepunt zondagavond de kermiskanjers. Ik voel me plots weer zo hoja lele. Doe het nog een keer zo hoja lele. Zing met ons mee, hoja, hoje. Kanjers zijn ontstaan in 2012, 13 en 14 kun je wel zeggen, hebben we het hier gedraaid. Dat wil zeggen dat wij mensen van het dorp uitnodigen om hier op het podium een avond te verzorgen met de kermis. Nou, en dat is ons 3 keer goed gelukt. Waarom is het toen gestopt? Nou, het is gestopt. Je moet niet elk jaar hetzelfde willen. De kandidaten in Heide die raakten ook zo'n beetje op, hè. Degene die dat wilden. En toen hebben we gezegd, nou, dan doen we dat over een paar jaar weer. Toen kwam de corona ertussen. En toen hebben we vorig jaar al wat mensen gevraagd in de coronatijd. En nou, die waren wel enthousiast. En toen dachten wij, we nemen dus mensen buiten het dorp, die in het dorp zijn geboren, maar die allemaal in de dorpen om ons heen wonen. Dus we hebben eigenlijk 22 mensen hebben wij uitgenodigd nu. Die staan hier op het podium vanavond. En die zingen voor Heide eigenlijk als een soort reunie, kun je wel zeggen. Ja, ik begreep dat er ook mensen waren die zelfs buiten de regio wonen. Die zijn teruggekomen om te zingen. Zeker. We hebben mensen uit Lent en uit Boekoel. Nou, die moesten een heel eind rijden en die zijn allemaal hier naartoe gereisd. Ook voor de repetities. We waren telkens hier in de buurt. En die zijn hier aanwezig en hebben hun fans meegenomen. Geweldig, ja. Ik stond dus straks een tijdje buiten te kijken en dat was een feest van herkenning onder elkaar. Ja, dat was een reunie. Hè. Sommige mensen hebben elkaar al heel lang niet meer gezien. Hè. Die treffen elkaar hier en met de repetities. Geweldig. En ze zien hier ook weer mensen die ze kennen van vroeger. Toen ze hier woonden, ja. Hoe vaak hebben ze hier gerepeteerd? 4 keer. Ja, nee, dat is niet waar. Wij hebben 4 keer gerepeteerd. De meeste kanjers hebben 2 of 3 keer gerepeteerd. Met ons allemaal samen erbij, ja. Volgens mij begeleid jij vanavond alle artiesten, of niet? Ja, dat is wel de bedoeling, maar wel samen met de andere uit de hei, zeg maar. Want ik heb gezegd, ik wil het best doen, maar dan wil ik er wel een keer mensen uit de hei bij hebben, zoals Annemiek en Anouk en Eddy. En als ik zie wat die in een paar weken allemaal doen voor de hei en hoe dat allemaal gaat klinken, volgens mij zitten die de hele dag met de oefenbandje zitten ze te oefenen, want uiteindelijk klinkt het als een klok. En dan ben ik alleen maar trots dat ik hierbij mag zien. Uit Leunen. We hebben 4 vrijdagen gerepeteerd. Ja, 1 groepje kost niet op een vrijdag, hebben we een donderdag erbij gepakt. Maar voor mij gaan ze wel 5 dagen moeten repeteren, want het was zo ontzettend leuk. Elke keer bleven we even zangen, dronken een paar biertjes. Ja, ons moeder zei nog, doe dat nou niet. Maar ik ben toch gelijk, weet het ze zeeën. Het bloed, zweeën, tranen. Zijn vrienden, haar vrienden, Hoe loopt de kermis zelf? Ik moet zeggen, vanmiddag waren wij... Nee, vanmiddag, zondag is een drukkere dag. Maar gisteren waren we met ons gezin en toen waren we even gewoon met z'n viertjes. Toen dacht ik, nou, wel lekker rustig, maar daarna dan loopt het wel. Het komt een beetje aan druppelen allemaal. En soms is het allemaal tegelijk druk. Het is natuurlijk ook wel heel plakkerig en warm overdag, hè? Klopt, ja. Maar het is altijd klein en gezellig en superleuk. Dan hebben we morgen de dorpsbarbecue. Daar hebben we echt al meer dan 100 aanmeldingen. Dus ja, dat is ook een superleuke dag. Hoe zeg ik jongen met het Frans? Dat kan ik er aanbieden en een glasje glans. En weet je wat ik graag vertel? Ik kan geen Frans, maar ik ken hem wel. Het klinkt te snel, ik ken het wel. God, ik weet niet eens wat het betekent. Maar gaat ze heen of wie zee, niet ben ik weer alleen. Wat ze zegt, ik zou het echt niet weten. Ze spreekt een beetje Frans, Duits. Du sagst gut, gut, hab ich gedacht, was nur du mit mir machst, wer nur du für mich machst. Ich und du, nur der Mond schaut zu, dann sagst du, Hula Palu. Vermaken jullie zich op de hei? Ja, heel goed. Volgens mij is het nog nooit zo druk geweest in de hei als vandaag. Iedereen loopt hier maar binnen, is kijk gezellig. Ja, heel erg. Heel gezellig in de hei. Ik ben hier om mijn lieve tante te aanmoedigen, dus... Nou, dat de hei komt helemaal los. Ja, dus een topavond. Dit is gewoon gezellig, een leuke sfeer, dan gaat het gaan. Het leven gaat ons naar voorbij. Dat geldt voor jou, maar ook voor mij. Laat de zon in je hart. Ze schijnt toch voor iedereen. Jullie van het leven.